Illusie. Hij werd geboren in het kleine dorpje Nune, au clair du soleil, au clair de la lune. En daar hij zeer vroegtijdig lopen kon en praten, vond zijn papa dat hij zich best op zo'n liefs toekomst kon verlaten. En hij zei tot ma, en tot een ieder die het graag of niet zo graag wilde horen: mijn zoon is als het ware voor het grootste uitverkoren. Misschien wordt hij later wel fabrikant of collectant of muzikant, of anders dan maak ik hem luitenant of leventemmer. Of ik laat hem studeren voor herbergier, voor palfrenier of brigadier. Lukt dat niet, dan maak ik hem knuskoetsier of pianostemmer. Een hoge functie als ambtenaar was ook nog lang niet zo gek. Zij burgervader van Langeraar of krimpen aan de Lek. Ik zie hem al zitten als generaal, als kapitein, als admiraal of secretaris of als referendaris. Zij werd geboren op een bovenste etage, dragon de la ville, dragon du village. Haar beide ouders zaten vele uren met blij gezicht de schoonste plannen voor de toekomst te borduren van het lieve wicht. En alle ooms en alle tantes deden mee aan de discussie en wisten al precies hoe of het zou gaan met klein zussie. Zij trouwt vast en zeker een analist, een trompetist of een internist, of anders dan neemt ze toch zeer beslist geen bladenvouwer. Wel nee, want ze trouwt met een hotelier, een chansonnier of een horlogier, of minstens een neefje van Doris D. of Adenauer. Een huwelijk met een edelman, een staal of petroleumking, was ook nog niet zo'n onaardig plan vanwege de pang-pang. Mijn dochter de bruid van de dirigent, de kanselier, de president of de secretaris of de archivaris. Maar trots de schoonste droom rond deze kinderen gebouwd, werd het jongetje later vuilnisman en het meisje is nooit getrouwd.